Welkom bij deze technische handleiding over de Asus F509DA. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Veel gebruikers van de Asus F509DA melden dat een laptop een vervelend geluid maakt. Dit kan komen door een defecte ventilator die niet goed draait of misschien zelfs obstructie door stof of vuil. Als je dit probleem niet op tijd aanpakt, kan het leiden tot oververhitting en schade aan andere interne componenten van je laptop. Laten we nu kijken naar wat je nodig hebt om deze reparatie uit te voeren. Je hebt een kleine kruiskopschroevendraaier nodig, een platkopschroevendraaier, een pincet en een stofzuiger of perslucht om vuil te verwijderen. Om te beginnen, zorg ervoor dat je je laptop volledig uitschakelt en de voedingadapter loskoppelt. Draai de laptop om en verwijder de schroeven van de behuizing met je kruiskopschroevendraaier. Zorg ervoor dat je deze schroeven op een veilige plek legt, zodat je ze later kunt terugplaatsen. Gebruik nu de platkopschroevendraaier om voorzichtig de achterkant van de behuizing los te maken. Wees voorzichtig om geen clips te breken. Eenmaal open kun je de ventilator zien. Controleer of er stof of vuil op de ventilator zit. Gebruik de stofzuiger of perslucht om dit voorzichtig te verwijderen. Als de ventilator beschadigd is of niet goed werkt, moet je deze verwijderen. Ontkoppel de kabel van de ventilator voorzichtig met je pincet en verwijder de schroeven die deze op zijn plaats houden. Plaats de nieuwe ventilator op dezelfde plek en bevestig deze met de schroeven. Sluit de kabel weer aan, zorg ervoor dat deze goed vastzit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Zodra alles weer op zijn plaats zit, sluit je de behuizing van de laptop weer. Zorg ervoor dat alle clips goed vastklikken en draai de schroeven weer op hun plek. Zet je laptop aan en controleer of het vervelende geluid is verdwenen. Om herhaling van dit probleem te voorkomen, is het aan te raden om je laptop regelmatig schoon te maken en ervoor te zorgen dat er geen obstructies zijn in de ventilatieopeningen. Zorg er ook voor dat je laptop op een harde, vlakke ondergrond staat, zodat de lucht goed kan circuleren. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.